Komt hij de haast doen? Ik hoop het wel. Hij is al onderwijs, dus hij maakt het haast wijzer, dacht ik. En is die kapot of? Dat weet ik net, dacht ik net. Ik hoop het net. 60 keer, hè? Ja, 60 keer. Ja, ik heb er nooit een keer op Pinkstermaand niet thuis houden. We bent er. Oh. Lokwenska. Ja, gewoon. Ja. En hoe viel het? Oh, je. Ik hoorde alleen maar de traap in je Ik was er door de mensen naar de koning waar ik voortstout. En ik was goed hopend om mijn circuitanten om me heen. Dus ik hoorde alleen maar de traap in. Nou, ik ga poel best. Ja, we hebben een hele mooie dag, jongen. Ja? Oh, de reactie is zo mooi. Tjoe, ik ben nou net zo gauw emotioneel, maar ik moest soms even in de hoek van eren en ik denk, nou ja, als ze nog meer beginnen, dan maak ik mijn horen. Dank wel, Pop. Bedankt, Baker. En met mijn paken, zei daar heb ik respect voor. Want die twee jongsten, dat is de eerste, allebei de 16. En die wonen stukken daar met paken weer. Ik op mijn honenfiets. Nou, ik heb er respect voor. Ik zeg daar een grauwe toestand. Gefeliciteerd. Ik zal hem even overstempelen. Dat is wel belangrijk, nou. Wat? Oh. Hoe is dit voor jou? Tweestriedig. Want ik hier graag mij won, maar ja, het won net. En dan, maar ik ben wel trots op hem. Heel grote borst, 60 keer. Ja, en jou hebben altijd maar in mij fietst, hè? 32 keer lang. 32 keer? Ja. Want we fietsen nou maar in een hele grote groep, maar je bent ik wel te jaren. De laatste jaar met mijn eerste carrière. En dat ging knap. Want die, ja, dat was altijd traditie. Ik wist net al, Pinksterman die wie het als steentocht fietsen met hem. En deze keer slagen het meer? Nee, dat doen we niet meer. Want Mike vreeg je wat er maar je wonen hoorn is? Ik had de ziekte van Parkinson. Dus ja, houd een keer op. En hoe beleef je zo'n dag dan? Ik ben wel grut op hem. En ik mijn twee benen hebben mooi fietst. En dat vind ik geweldig. Dus ik heb waardige opvolgers. Met z'n vieren. Echt geweldig. Maar ik ben blij dat ze er bijna op zit. Heb je het gehad? Ja, nou ja, nog 12 kilometer, dan heb ik het echt gehad. Nog eventjes. Maar hoe was het? Ja, het eerste stuk vond ik erg pittig. Ik begin er net pas in te komen eigenlijk. Hoe gaat ie? Ja, op zich gaat het nog redelijk. We hebben het laatste stukje van 12 kilometer te gaan. Maar het hele publiek hier gaat er ook achter staan zoals je ziet. En dat maakt je intens gelukkig, dat laatste stukje. Is dit jouw eerste keer? Dit is mijn eerste keer inderdaad, ja. Dus het is behoorlijk afzien. Ik had ook veel beter moeten trainen. Maar ja, ik heb me zover gekregen nu dat ik ook die laatste 12 kilometer nog wel moet kunnen halen. Zadel! Ja, nee, dat is
Op waar wacht ze al? Op mijn squassuske. Daar ben de bloemen voor. Daar ben de bloemen voor. Ja. En want we binnen haast bij de laatste, hè? Ja, dat denk ik al, ja. Dus ik hoop dat ze zo komt. Ali! Ook dan Tony Blanc. Alsjeblieft, dat vond het hè? Op karakter. Hoe is het? Blok geweest? Ik ben al 180 keer neergevallen. Maar en elke keer dacht ik van, nou, ik hel je het net, hè, die tijd. En elke keer hel ik het verdorie krijg wel. Dus nou ja, dan ga je terug, hè. Maar het is nog geen 12 uur. Nee. Oh, nou. Ik ben de laatste net trouwens, ja, er komt nog hier aan. Maar je binnen? Ik ben er.